Ik ben Edwin Sauwman, chef en eigenaar van Restaurant One in Roermond. In de laatste jaren hebben we echt stappen gezet om het nog lokaler, nog duurzamer, nog meer betrokken te zijn met de boeren en de mensen uit de regio. Zeg maar, alles wat we halen, proberen we zoveel mogelijk uit de regio te halen. Er moest een gerecht gekookt worden wat uit de regio kwam. En daar zaten we lang na te denken. Toen dachten we, kanien in het zuur, konijn in het zuur. Daar moeten we eens iets mee maken. Dus we zijn mee aan de slag gegaan. Maar waar we achter kwamen is dat die konijnen allemaal uit Frankrijk komen. Dus toen we dat gerecht, toen we daar iets verder in kwamen, dachten we oké, wat kunnen we hier uit de buurt halen? Nou, toen kwamen we bij het Livar kloostervark uit Echt terecht. Nou, zijn we met Livar aan de slag gegaan en hebben we daar Livar in het zuur van gemaakt. Het was eigenlijk verrassend hoe goed dat smaakt en hoe goed dat past in het gerecht. We gebruiken in dit geval de hieltjes en de schouder en de wangetjes. Ook daar hebben we bewust gekozen voor de wat minder courante delen, om ook in het proces stukken te gebruiken die eigenlijk minder verkocht worden. Onderop hebben we de hieltjes en de schouder van het Livar gebruikt, dat we echt op de stijl van kanien in het zuur, konijn in het zuur gemaakt hebben. Dan hebben we een bitterballetje gemaakt van de wangetjes van het Livar. En dan hebben we wat garnituren van wortel, gekarameliseerde shallot, koolrabi uit de moestuin. Daar hebben we een pureetje van gemaakt. Hele kleine frietjes, kleine aardappelstengel. Dat hoort natuurlijk bij Livar in het zuur. En dan hebben we nog wat kruiden en bloemetjes uit de tuin. En goed, dat is het hele gerecht. En dan natuurlijk de jus van Livar gemaakt met stroop en azijn. Zo Limburgs als het maar kan.